Nou, goedemorgen. Ah, de kist deze kant vast wel komen pakken. Ja. Wij zijn een ontruimingsdienst die is ontstaan door onze kringloopwinkel. En wij bieden zinvolle dagbestedingplekken aan jongens met een afstand tot de arbeidsmarkt. En we werken bijvoorbeeld nou voor de woningbouw. En we ontruimen deze woning en leveren hem op en dan kunnen ze hem renoveren. Dan nemen ze jou paken. Ja, dat zei iedereen. Ja? En hij uitvoert. Ja? Ja, dat heeft Niels uitvoert. Je bent wel een goede baan. Ja, zeker altijd. Ja, dat hebben we altijd wel. Ja, de is paken langer. Ja, zeker. We gaan ook op die donderdag en vrijdag met paken met. Op de wijn. Ja, ook op deze. Hij is gek op vrouwen, want er een stijder in en dan zit er rugverkeerd in mijn auto. Ja? Ja, Ja, paken. ja, Dat hoort hij wel in de gaten. ja, dat had er in de gaten. Ze worden steeds bekender, hè? Ja, hij zou het heel paken. Ja. Nou, ik weet ook niet eens hoe het normaal is, dat ik eerlijk ben. Wat is die echte naam dan? Hieltje. Hieltje. Nou, ik noem die gewoon paken. Oké, dan is het. Ja, hartstikke mooi. Wat is er zo mooi aan dan? Alles meeslopen. De hoort alvast een beetje slopen. Ja? Ik hou ook heel veel slopen, ja. Ja, hè? En werk is altijd een keer met Niels? Ik werk ook we zitten in een ontruimingdienst, zitten we nog. En we hebben ook nog een kringloop. Het is neken goed. En we hebben nog een fietsenzaak. 1 tweewielers. Oké. En de werk is in alle treien? Ja, Oké. Maar en wat vies dan het leukst? fietsen en ontruimen. Oh ja. Toch een beetje het knutselen en het Ja, slopen. ja. Maar je bent zelf de baas, is maar Ja. ja. Viel zie ik zo? Nee, ik heb me nog nooit een baas voelt niet. Ik ben mannetje van alles. Ene keer ben ik bij de fietsenzaak, dan ben ik met de jongens aan het ontruimen. En wij hebben 20 mensen werken. Ja. Ja. Hoe is dat? Nou ja, prachtig mooi werk natuurlijk. Ik heb van mijn hobby mijn werk gemaakt. En Niels en Fokko, wat ben dat voor jongens? Met 2 harde werkers en ik ben dik tevreden over ze. Ze hebben wel iets meer aandacht nodig, maar ik vind altijd dat mensen hetzelfde binnen. Hun binnen hetzelfde als ons. Er zit geen verschil in. En ik denk dat deze mensen tegenwoordig harder werken dan genoeg mensen die ik ook ken. Maar wat is er nog meer voor werk? Werk stik bij de fietsen? En wel in de kringloopwinkel. Wat vies leukst? Ja, dit ook wel een beetje. Ja? Ja. Waarom dan? Ah ja, omdat er altijd aardig veel is te doen. En de koffie. En de mooie tieren. Mooie tijden. Ja. Altijd mooie tieren. Niels had er een beetje hekel aan om heel vroeg te beginnen, zeg maar. Ja. Bij zijn vorige werkgever moest hij altijd om 6 uur al in de auto. Kijk, en wij beginnen pas 9 uur. Ja. Hoe werkt dit, neef? Dit is de dingen dat even af moest draaien. Jongen. Komt uit de kringloop zeker, die thermostaat? Ja. De spaken en de neef, de Ja, ik bedoel, dat bijnamen is nog mijn net. neef. Niels en ik zijn familie van elkaar. En hij had eigenlijk altijd de bijnaam houden de neef. Dus eigenlijk iedereen die kent hem En niet de aan oom. En de oom. Ja. En Fokko had de bijnaam Prumke. Prumke? Nou ja, die laat het wel even zien. Die rookt de hele dag sigaren. Nou ja, en dit is Paken Portaaltje. Met al je bijnaam. Ja. Ja, allemaal bijna. Ja. Wij hebben best wel een groot netwerk opgebouwd met het vlogkanaal van ons. De neef, dat is een bekende influencer worden inmiddels. En Fokko is ook wel een bekend persoon in Sneek. En het vloggen, hoe gaat dat in zijn werk dan? Nou, ik kan je haast alleen een voorbeeldje geven. Ja. Maar Eens keer, ja. ja, nou, zullen we een stukje doen? Ja. Hoe wil je dat doen?
En gewoon over dat kleine randje. Oké, nou kijk, wij hebben altijd even een stukje voorbereiding. Nou, want nou pakt Niels even wat spullen. En dan ga ik altijd op een mooi plekje staan met de camera. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Alles goed. Netjes. Wat ben je aan het doen? Even een glas aan het brengen. Oké. Nou, kijk, en dan heb ik een mooi shotje van de neef gemaakt. En dan ga ik altijd naar Fokko toe. En dan komt het online. En we kennen meestal dan weer omzien. Nou, we hebben een Instagram kanaal, de avonturen van Niels. Zal ik er even bij pakken. En door die Instagram zeg maar is het heel erg uit de hand lopen. Kijk. Nou, dan zet ik dan bijvoorbeeld elke dag zeg ik er een filmpje op. Nou, dit is dan een foto. Zo. Dit is met zijn moeder is dit. Nou, dit was vorige week. Nou, Robin Ota. Nou, zulke dingen zetten we er dan wat op. Oh, hij is een Cambuur fan? Ja, kijk, want hij had vrijdag bij Cambuur zitten. Dat was dit. Niels! Aan het bier! Hey. Ja, zeker. Wat wist je van Niels, zei dat vloggen? Hartstikke mooi. We wist al herkend? Ja, dat genoeg. Ja? Ja, dat genoeg. Dat is allemaal fans. Ja, genoeg. Ja, het meeste dit zeggen, daar komen nog meer fans, hè, denk ik. Ah ja, maar dat moet ook. Ja? Ja. Denk erom dat even aanstappen bellen, jongen, dat ding. Nee, dat doet niet. Het was nice and die. Is het ook helemaal kapot of niet? Een beetje. Dan op de bank, Ja, sigaar in. ja. En nog wat anders. Hè? Flesje Smirnoff. Ja, of bier. Maar net te volle, toch? Met maat. Mijn maat. Ja, met 2. Eerste en de laatste. Nou, doe eens de groeten even naar Steven. Steven de groeten. En wel trusten. Wel trusten.